Ieder jaar in september start de Week van de Alfabetisering. Hierin werken honderden organisaties en vrijwilligers schouder aan schouder in de strijd tegen laaggeletterdheid. Samen realiseren we duizenden activiteiten in het hele land voor mensen met uiteenlopende leerbehoeften van alle leeftijden. Een geweldige prestatie. Hier een greep uit de vele activiteiten. In elke provincie worden provinciale taalhelden gekozen en in het zonnetje gezet. Verschillende dichtwedstrijden. Voorlezen uit Woezel en Pip met medewerking van 200 consultatiebureaus en bibliotheken en verschillende BN'ers. Een mini-symposium over laaggeletterdheid in Drenthe. Een mysterieuze schrijfwedstrijd op basisscholen samen met Dolfje Weerwolfje en Paul van Loon. Wethouders, ambtenaren, partners en laaggeletterden gaan met elkaar in gesprek. Voorlezen op basisscholen door voetbalclubs Roda JC en FC Utrecht. Taallunches. Aandacht voor digitale en sollicitatievaardigheden bij bedrijven en zorginstellingen. Een debattraining in de Tweede Kamer met taalambassadeurs. Zij worden gecoacht door Kamerleden en de minister van Onderwijs. Voorleestuinen in de tuincentra van Groenrijk. Kikker komt op bezoek. Bibliotheekmedewerkers lezen voor. Hans Anders verspreidt onze boodschap via 260 vestigingen. Overal worden taalhuizen geopend. Dit en meer gebeurt er tijdens de Week van de Alfabetisering. Maar het effect van deze activiteiten gaat veel langer door. In de tijd en in de levens van alle mensen die hierdoor direct of indirect worden aangeraakt. Met een groot applaus voor iedereen die meewerkt, is de Week van de Alfabetisering nu officieel geopend.